De komende jaren komt er een miljoenenbezuiniging aan op alle regionale omroepen. Ek Omroep Friesland zal flink bezuinigen matten. Zegens wel dat de omroep boeten de bezuinigings van staatssecretaris Dekker houden wordt vanwege de Frieske taal. Dat vraagt om een speciale behandeling. Dan kijk je natuurlijk naar het onderwijs. Maar dan heeft de omroep een cruciale rol om die taal vitaal te houden. Om dat ook inderdaad echt levend te houden. Daarom heeft de omroep in Friesland, moet je er anders naar kijken dan bij andere omroepen. Dus wij zullen nog speciale aandacht vragen voor de positie van Omroep Friesland. Maar het CDA had de ChristenUnie maar een moosje de staatssecretaris oproepen om net te bezuinigen op de omroep. De staatssecretaris moet je nog op reageren. Er ligt onderzoek, bijvoorbeeld een commissie Hoekstra, die heeft gezegd, die omroep is echt heel erg nodig voor die taal, om die taal vitaal te houden. Dus de Kamer heeft zich er al over uitgesproken. Met de mond heeft Dekker daar ja op gezegd. Zegt van nou, ik ben het met die commissie eens. Maar dan moet hij nu ook echt over de brug komen en dan moet er boter bij de vis.